Net zoals in een vliegtuig legt de zwarte doos de gegevens vast over onder meer de snelheid, het tijdstip, de stand van de pedalen en de werking van de airbags. Zo kan de politie de datarecorder gebruiken als getuige van de laatste seconde vlak voor een autocrash. Het geeft weer extra aanknopingspunten om het ongeval, in ieder geval hoe de wijze waarop het ongeval is ontstaan, om dat toch weer compleet te krijgen. Met de digitale gegevens kan de bestuurder niet sjoemelen. Op het moment dat het opgeslagen wordt bij een, zoals wij dat noemen, een deployment, dat wil dus zeggen dat er een airbag geactiveerd wordt bijvoorbeeld, dan worden die gegevens zodanig opgeslagen dat ze niet overschrijfbaar zijn en ook niet benaderbaar zijn voor anderen. Behalve voor speciaal opgeleide politieagenten zoals Fred Dingelhof. Maar de autobestuurder moet dan wel eerst toestemming geven. In de praktijk is het zo dat we het voertuig in beslag nemen. En in de meeste gevallen, wat ik nu mee heb gemaakt, geeft de eigenaar zelf toestemming om toch uit te lezen. Want tot nu toe is de zwarte doos alleen in de Verenigde Staten verplicht bij alle nieuwe auto's. In de EU is dat nog niet het geval. De politie wil die verplichting wel. Toch zal het onderzoek op de plaats van een ongeval altijd blijven bestaan, zoals die op de John Frostbrug dus. Klopt het met alle gegevens? Bijvoorbeeld als mensen zelf banden gaan vervangen door een wat grotere bandenmaat of een kleinere bandenmaat, dan zullen de afwijkingen plaatsvinden. En je zult dus moeten gaan controleren of zoiets is gebeurd en wat de afwijking dan is.